Het belangrijkste was om te winnen vandaag. En dat hebben we gewoon weer goed gedaan. Gedreven vanaf het begin? Ja, zoals we de afgelopen wedstrijden doen. En we weten gewoon dat ze hele bendige spelers hebben die graag aan de bal willen zijn en willen voetballen. Dus ja, gewoon kort zitten, veld erop. En ja, dat heeft gewerkt. Ja, als je dan na Dordrecht die blamage het zo oppakt met elkaar, we hebben natuurlijk wel goed over gesproken dat het anders moet. Dan is dit het enige en echte juiste antwoord. 3 keer de 0, 3 keer gewonnen en met enorm gedreven spelers, vooral de eerste helft. Ik vond dat we de tweede helft ons weer wat verder terug lieten dringen. Hadden we ook een stukje tegen Go Ahead, vond ik ook jammer. Maar ja, laten we gewoon hier weer even tevreden mee zijn. Twee goede goals, twee belangrijke goals natuurlijk, want het verschil is nu 6 punten met Almere en ook met NAC. En ook 2 hele mooie goals, vooral die van jou, die zat er fantastisch in. Ja, het werd weer tijd, heb ik gehoord. Dus dan moet... Te lang. Ik weet het niet meer, maar volgens mij was Roda uit de laatste. En dat is alweer een tijdje geleden, dus het werd wel weer tijd voor een goal. Nou ja, dat hij er zo in vliegt, dat is lang geleden. We hebben gewoon gesproken over wat is nou de basis. Ik kreeg die vraag ook van jullie. Ja. Terug naar de basis, wat betekent dat nou? Nou, dat is eigenlijk heel simpel. Ga eerst maar weer eens gewoon je persoonlijke duels winnen. Welke echte basisregels horen er nou bij 3-5-2? Wij gingen ineens andere dingen doen. En daar hebben we met elkaar goed over gesproken. Maar eerst is die mentaliteit gewoon verschrikkelijk belangrijk. En dat zie ik nu ook door de week. Je moet ze zelfs een beetje soms tot bedaren brengen, anders blesseren ze elkaar. Maar nu willen ze echt allemaal hun duels winnen. En ja, dat straalt er vanaf.